Nou, wat leuk! Dan kom ik hier zomaar dames tegen van een promotieteam, dames. Wat promoten jullie? Nou, wij zijn van het promotiebureau W. W? Ja. Jij ook? Nee, hij niet. Hij is van restaurant Het Jagertje. En daarvoor zijn we nu aan het promoten. Oké. Ja. En we promoten nou even dat ze vandaag een lekker champagne met oesters kunnen eten. Vandaag? Ja. Waar? Bij het Jagertje. Bij het Jagertje? Ja. Is dat je vader toevallig? Nee. Ah. Nou ja, het zou toch kunnen, hè? Had gekund. Maar het Jagertje, dit is niet het Jagertje. Het Jagertje is daar zo. Het Jagertje is daar. Daar ergens. In Langweer. Ja, zeker. In Langwar. Nou dames, ik wens jullie heel veel succes. Zal ik hem dan maar gelijk erop gooien als het voor vandaag is? Ja hoor. Aanvang is vanaf 4 uur. En dan lekker oestershappen voor. Oestershappen voor. Voor een mooie prijs. Voor een lage, leuke prijs dat je lekker oesters kan slurpen. En champagne. En champagne. Nou gaan we ook nog even samen op. Staat hij er goed op? Staat hij er goed op? Ja, staan zij ook helemaal in beeld? Ja. Dus, allemaal een 4 uur even lekker oesters, happen, zo. Zo, is heel gezond, goed proteïne zit erin. En deze dames die promoten het. Als je een kaartje hebt, dan heb je korting. Precies. Nou, geen korting, maar je komt wel binnen. Oké, nou ja, dan kom je binnen. Nou, doe maar even zo'n kaartje dan. Ik hou wel van een oestertje. Ja hoor. Nou, dat is ook een lekker oestertje, hè? Nou, dat was hem dan, hè?